We gaan een Christdiner. Dat hebben we elk jaar. Ik haal hier alle bandleden op, behalve Jacob, die ging al wat keihard verbieden. Die ouderen van u hebben we niks meer nodig. En het sneuien er rond dat we straks met de kalkoen die gaan we bakken in een caravan. En die caravan die ontploft. En tijdens de ontploffing zit Strawelde erin. Maar alle vrouwen in mijn mooie eigen en Anneke Dam beveiligd. We maken opnames voor de nieuwe Christclip van Strawelde. Waarom een Christclip? Ja, 20 jaar geleden woonden we al een keer. Toen moesten we een Christnummer maken en dat is erbij gebleven. En toen winnen we officieus winnen we stoppen. En ja, we zijn wel stoppen, maar dat Christnummer bleven hing en bleven zitten erin. En we gaan naar de waan. Is er zo'n andere kant op Sjen? En dan in de lens. Dus eerst ergens ooit in de Sjen. Hoe is die van de Strawelde famkes? Ja. En hoe bist u uitgekozen dan? Nou, ik heb gewoon een mailtje gestuurd en toen ben ik ook En waar bist u op uitgekozen? nou, van een mooie eigen. En wat maakt ze in eigen hart dan? Wat voor blik? De echte Strawelde blik zag van jongens, ik heb mooie eigen, dit komt heel goed. Ik zou nog even om je heen. Ja, zo, dat is ik 100% vanzelf. Hè. Maar denk je dat noem ik hoor, hoe de mooie eigen. Nee, wat is er een mooie, een vooral echte Frieske vralje. Maar een mooie Frieske eigen. Dus ik stel nou voor dat we het zo doen. We doen straks in ieder geval eerst even de gordijnen van het raam, zodat het echt donker ligt. In verband met jou. Dan gaan de rugbyvrouwen die hier zitten. Strawelde die daar zitten. En die showen gewoon om een heen, staat ze altijd om een heen showen. Ik ben samen weer dan even die kop. Ja, volgens mij vindt Foppa mijn eigen echt wel mooi, hè? De jongens van Strawelde wel. Want we hebben toch heel mij onder het versken? Ja, dat zei ze, maar ze bellen me op en ik denk, Strawelde, nou toen ik het idee daarachter had, toen vond ik het heel mooi om uit te doen. Ik hoor ook wel van een beetje zelfspot. Dat doet Sully ook en dat doe ik dus ook. En daar hoor ik wel van. Nee, maar we willen niks stoppen en we zijn niks stoppen. Maar we maken wel muziek. We willen hobbybloed muziek en dat blijven we wel aan. Maar we treden net meer op. Nee, dat heb ik nooit weer gedaan. Nee. Dit versken we net meer live spelen door Strawelde. Dit versken we nooit live spelen door Strawelde. Nee, hoe snel in te zetten, echt net. Nooit meer net van de centen, nou weer een clipkemaatje. Dit kost ook grof keppelt zin. Maar ja, die ene had een Harley Davidson en de andere had een Frem Frammers. En dit is uw hobby, gewoon even lekker de studio in. Dit is voor uw muziek, dit is Strawelde. Maar je nou lekker een heel dag op paard, lekker de studio in. Al die vrouwen uitnodigen, alle harkieten hier. Iedereen kan lekker drinken. Kleer, dat is uw hobby. Maar nu mag ik iedereen even informeren waar we naar de baan gaan. Dan doen we krek of komen wij zien al uit het café waar in Polonaise, want weer daar feest. Juist. En dan richting caravan. Dit is nog mooier werk dan de vorige. Maar het blijft ook altijd een uitdaging om altijd hoe gekker hoe mooier te doen. En we hebben de juiste meesten er ook altijd bij. Dat is wel. Tot nu toe gaat het best. Maar het mooiste komt. En dat mooiste wie het opblazen van 2 caravans op de Strawelde camping. Helaas mochten we dat net filmen, want dat woonde de man bewaren van de echte clip.